Ja, het wakker worden in de Tranendreef vond ik echt super. Dus we sliepen daar in boomtenten. Ja, dat is een unieke ervaring. Dat kun je nergens anders buiten hier, denk ik. Ook opnieuw daar, magnifiek uitzicht ook. Hè? Als je de tent opendeed, direct zo het veld dat je zag, echt super mooi. Met de vrienden samen vond ik ook heel fijn. Hè. Je hebt je eigen druppeltje en dan 's morgens weer allemaal samen. Hebben we genoten van een heerlijk ontbijt in de natuur. Het moest eigenlijk niet veel zijn. We hadden eigenlijk de intentie om eens in Limburg de toerist uit te hangen en eens met de fiets Limburg te verkennen. Ja. En waar dat je met je fiets komt, echt heel veel mooie plaatsen. Dat je zegt, hier hebben we zicht of hier is het zo mooi. Heel leuke dingen eigenlijk, allemaal zo tussen de fruitbomen en tussen de prachtige natuur hier die we daarvan hebben teruggevonden. Het staat wel allemaal goed aangeduid, dus dat is wel heel tof. Je hebt dan die houten cirkel. Ja, waar je dan zo ook heel dat prachtig zicht kunt zien. Ja. Dan heb je daar toch ook zo die reading between the lines, zo'n metalen kerk waar je komt doorkijken. Ja. Het is eigenlijk de combinatie van genieten van de natuur met je kameraden en op mooie plekken komen. Ja, dus nu straks is het nog barbecue, de belevingsbarbecue. Ik denk dat dat wel goed gaat doen na al die streekbiertjes die we geproefd hebben. Ja, dat zou ook echt midden in het veld met een heel mooi uitzicht zijn. Dat is allemaal wel voorzien. Dat vind ik eigenlijk tof. Ze spelen echt in op die beleving, extra beleving in de natuur, in het landschap. En dat maakt het heel bijzonder. Hè.